is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Busvervierder Arriva, maar de komende 8 uur het busvervierder in Noord- en Zuidwest-Friesland en in Ljouwert. Dat is nog in handen van Connection. De provincie heeft iedere familie bekendmaken. Arriva hier het beste bod. Ze willen er 190 nieuwe bussen aanschaft en zullen de stadsbussen in Ljouwert op green gas rijden. Op Schiermonnikoog komen elektrische bussen te rijden. Voor Arriva de nieuwe concessie, die op 9 december ingaat, een grote opstekker. De vervierder wie de oude ambitie al het busvervier in Friesland kwijtrekken aan Connection en Q-bus, maar het nou dus een groot pad waarom krijgen. Maar liefst 80% van de eerste IS-VMBO-leerlingen op het Lauwers College in Kolm beheerst het Nederlands, net goed genoeg. Door extra inzet komt 60% in het tweede jaar weer op niveau. Ik denk dat het Fries heel belemmerend is geweest. Leerlingen die spreken Fries. We hebben gesprek gehad met een inspectrice die op school geweest van de onderwijsinspectie. Die ook constateert dat Friestaligheid hier sterk geworteld zit in de school. Dus leerlingen denken in het Fries. Het denkpatroon is heel duidelijk Fries. Er was op dat moment ook nog wel de mogelijkheid, het foutje dat de docenten wel eens maakten, die Fries gingen spreken in lessen. Dus leerlingen in het Fries gingen uitleggen. Dus het werd ook wel gestimuleerd om Fries te blijven spreken. Er binnen extra lessen Nederlands bijkwam. Er wordt in alle lessen alleen nog maar Nederlands praat. En voor alle vakken worden de verslagen ik op het Nederlands nasjoen. Alle leerlingen kunnen op maart wel verschillende workshops. Maar een speciale taalkrachtdag wil het Lauwers College de taalachterstand en het Nederlands positief benaderen. De bedrijven contactdagen in het WTC Ljouwert hebben dit hier een tredde minder aan standhouders. Dus die 400 bedrijven op de beurs viel staat verleden hier nog 700 winnen. En daarom zit de Friesenhal in het WTC deze bedrijven contactdagen leeg. De deelgang heeft vooral te krijgen met de economische crisis, zo denkt de organisatie. Dat is een categorie die kiest ervoor om dan even een pas op de plaats te maken. Die zijn er dit jaar niet bij. Maar geloof me dat ze het zouden willen zijn. Maar er zijn er ook bij die zeggen van nou wij willen per se in wat voor getij dan ook willen wij verder gaan. En daarom staan we op de bedrijvencontactdagen. De bedrijvencontactdagen binnen Joert en Moon, er worden 20.000 bezoekers verwachten. Koningin Beatrix is nou sneun bij de WK Afstand in het I-stadion Tialf op Jervingen. Dat heeft de Rijksvoorlichtingsdienst wittelitten. De wereldkampioenschappen beginnen nog vreed. Sneuntemiddag rieden de vrouwen de 1000 meter, de mannen rieden dan het 10 kilometer. Maar de WK Afstand in Tialf voor het reetrietseizoen uitsletten. Een fusie van Littensradiel met Noordwest-Friesland is eerst van de baan. De Ries zocht volle meer in geerwerking en zelfs fusie met Ljouwert en Zuidwest-Friesland. De provincie zocht het liefst dat Littensradiel hem richt op onder andere Friesland en het beeld. De Rie in Littensradiel wil nou voor december van Ljouwert en Zuidwest-Friesland weten of die met haar verder willen. De haatverdachte in de zaak Ooms die het toch 18 jaar de cel in, maar de TBS vervalt. De man is daar 18 jaar cel met TBS veroordeeld, maar tekenen daar hege beroep aan. Marinus Ooms werd in oktober 2006 met een mes om het lippen bracht in zijn huis in Houderwijk. Nevens de haatverdachte wie hij op het moment van de stekpartij net in Houderwijk. Maar zijn 2 meiverdachten zeiden dat hij wel de dierder is. Deze 2 mannen kregen er 15 en 10 jaar celstraf op lijn, maar in hege beroep hadden ze 13 en heel en 10 jaar de cel in. In het kader van een brute roofoverval is de heer Ooms door verdachten en zijn mededaders vastgebonden, geslagen, bedreigd, met het hoofd op de bedrand geslagen en tenslotte doodgestoken. De familie vindt het spijtig dat er net op een nij TBS op lijn is. Omdat ik denk dat de hoofdverdachte dit wel heeft verdiend na al zijn misdaden. Maar ja, het zit er gewoon niet in en daar moet ik dan maar vrede mee hebben. Tegenstanders van het kruisen van de wetterhoen met orenrashoen richt je dit weekend een eigen vereniging op. De verontreste leden binnen het net eens maar het besluit van de vereniging Varstabij en Wetterhoen om het stamboek van de Wetterhoen open te stellen. Dat is net verzaakkundige nedig om verdere inteelt en teleurgang van het ras voor te komen. Enkel het tiental eigenaars kunnen haar net vinden in het besluit en willen zelfs een club oprichten. Als je 6 rassen inkruisen in 18 tijd en van die 6 rassen gebruik je 10 verschillende ruien, dan is die Wetterhoen hoe 5 tot 10 hier dat is de deerstek van het ras. Het waren er nog. Joen en vannacht, de bewolking en mist en de temperatuur luidt om 4 graden hinnen. Morgen eerst mist en bewolking. Letter bedaaien litte Sinem hield het meer sjen. De temperatuur komt op een graad als 15. De wind komt uit verschillende richtings en is zwak. En dat is af hier deze kwartiertjes. Je kan je dadelijk zien naar Heer, Meesken en 180 graden. En ik meld me bij meer Friesnijs. Aanstes om 6 uur.